Hi, welkom op ons kanaal. Leuk dat je eventjes kijkt. Staat u voor een grote aankoop of een verbouwing? Of wilt u misschien gaan verduurzamen? Stop dan en voorkom dat u de hoofdprijs betaalt door voor het eerste en beste bedrijf te kiezen die u tegenkomt. Na de coronacrisis zijn de prijzen over de gehele wereld flink gestegen. Daarom is het vandaag de dag erg moeilijk om een betrouwbare en vooral betaalbare vakspecialist te vinden. Bij Offerteadviseur kunt u volledig en vrijblijvend offertes aanvragen en eenvoudig de beste deal vinden. Of het nu gaat om het verhuizen, zonnepanelen, aanbrengen van isolatie of een andere grote uitgave, we helpen u graag met het maken van de juiste keuze. Op dit kanaal delen we video's met handige tips, valkuilen, kosten en inzichten zodat u nooit te veel betaalt. Abonneer en mis geen enkele bespaartip. Slim besparen, elke donderdag plaatsen wij een video met kosten of valkuilen. Vergelijk offertes en bespaar tot 30%. Abonneer nu en blijf een stap voor. Ba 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 ba.